Handwaskje tussen elke patiënt in. Dat soort van hygiënezaken waard op letten tijdens het onderzoek van het Consumentenbond. De kritiek loeken ze haar aan in de batting. Het binnen vaak lietse dinkjes, zo zei Henk Hielkema, locatiemanager. Het onderzoek, uw faciliteiten, uw protocollen hebben we alle hier in de water. En het enige wat we op sommige punten nog wat doen moeten, is uw medewerkers weer eventjes de puntjes op een zetel zetten. Toch bijvoorbeeld geen ringen te dragen tijdens hun werk. En het ook goed om te denken dat op het moment dat je van de ene klant naar de andere te gaan, onderwiel is je hand weer te wassen. Ik zal even naar die wond kijken, nog op de buik. Ja? De Consumentenbond had onderzoek die naar de hygiëne bij 30 verpleeghuizen. De batting in Haans wie een van de bietse verpleeghuizen in Nederland die het meidwaan woe het onderzoek. Dat de batting een 4-4 is net leuk, maar hoe het Consumentenbond om dat cijfer komt, vreeg het Hielkema een volle. Nou ja, goed, ik weet net correct hoe men tot die 4 komt. Wij hebben direct een veromkoppeling gekregen aan het eind van de dag dat ze bij is binnen. En de eerste bevindingen wien positief in generaal wie het wel knap. En dat ik de uitslagen op een richtje zet, ja, dan ben er een aantal van de zo'n 90 items wien er zien die het net helemaal in orde wien, maar de oren zo'n 80 wel.